Kinderopvang met de Bijbel is booming. Ik werk zelf 3 dagen per week en mijn kinderen zijn dan 1 dag in de week hier. En het is natuurlijk belangrijk dat kinderen dan goed onder de pannen zijn. En ik ben heel blij dat dat hier zo kan. En verder in het nieuws vandaag. Zeeuwse brandweer kleedt standbeelden aan en een duik nemen in de winter. Goedenavond. Voor reformatorische gezinnen was het lange tijd heel simpel. Vader werkt en moeder zorgt voor de kinderen. Speciale kinderopvang met de Bijbel was dus helemaal niet nodig. Maar dat beeld is aan het kantelen. Woont de Vader in de hemel, die van al zijn kinderen houdt. De opening van de dag bij de reformatorische peuteropvang in Capelle. Met liedjes over Jezus en God en een verhaal uit de kinderbijbel. Zie je die mensen staan? Ze luisteren naar de Heer Jezus. Hij vertelt een verhaal. We bidden voor het eten, we lezen. We hebben 's middags ook een moment waarin we samen met de kinderen praten over wat er 's ochtends is gebeurd, welke verhalen er zijn verteld. Het zit door de hele dag verweven om zo makkelijk mogelijke overgang te hebben van thuis naar opvang en straks ook naar school. De vraag naar opvang met de Bijbel stijgt. Kinderopvang Kibeo uit Goes heeft er een speciaal label voor opgericht. Elora. Elora staat voor God is mijn licht. En uw woord is een lamp voor mijn voet en een licht voor mijn pad. En we willen ook dat de kinderen dat licht volgen. En daarom hebben wij ook gekozen voor deze naam. 1 schaapje loopt weg, maar de herder ziet het niet. Sim, kijk je ook deze kant op? De herder telt al zijn schapen. Oh, wat schrikt hij? Er is een schaapje kwijt. Kibeo heeft nu 20 vestigingen die werken vanuit een reformatorische identiteit. De kinderopvangorganisatie verwacht dat dit aantal dit jaar groeit naar zo'n 30, verspreid over heel Nederland. Ook de 2 andere Zeeuwse opvangorganisaties, KOW en Kinderopvang Zeeuws-Vlaanderen, zien een groei in vraag naar opvang met de Bijbel. Veel ouders die werken zijn alle 2 en daar zoeken ze een opvang bij die past bij hun eigen waarden en normen en hun visie. Dus eigenlijk het beeld van moeder thuis en vader werken, dat klopt eigenlijk niet meer. Dat is ook een beetje aan het verschuiven. Dat zien wij steeds meer ook. Dat verschuift inderdaad. Vader en moeder werken en dan is er een opvang nodig die past en aansluit bij hun eigen visie. Ik vind het vooral belangrijk als je kijkt, de kinderen mogen hier in de kring. Er wordt een Bijbelverhaal voorgelezen. Ze leren ook de liedjes die daarbij passen. En je merkt ook aan onze kinderen, ze kennen dat. Ze weten als ze thuiskomen, oh, we hebben dat verhaal gehoord, daar vertellen ze over. En ik vind het prettig dat ze dat meekrijgen als ze al zo jong zijn. Dank u wel dat u ons bijna allemaal de peuter hebt gebracht. In november opent de eerste volgende nieuwe vestiging van Elora in Zeeland in Krabbendijke. En later dit jaar volgen er meer, voor een deel ook buiten Zeeland. Dat vragen we om Jezus wil. Amen. Tegen een man uit Zeerooskerke die een rooftocht langs jachthavens heeft bekend, is een taakstraf van 200 uur en een voorwaardelijke gevangenisstraf geëist. De man was verslaafd en stal om cocaïne en heroïne te kunnen betalen. Hij had een loper waarmee hij boten kon openmaken zonder schade aan te richten en brak zo'n 20 keer in. Opvallend is dat de man een verleden heeft als jachtmakelaar. Volgens de GGD voldoet de hygiëne in de vluchtelingenopvang in de Zeelandhallen in Goes aan de norm, maar blijft het een noodopvang. Na berichtgeving over slechte leefomstandigheden is de crisisopvanglocatie nogmaals bezocht. Volgens de GGD bleek dat de locatie 3 keer per dag wordt schoongemaakt, dat er voldoende toiletten zijn en dat er geen ongedierteplaag is. 19 Zeeuwse brandweerposten vragen vandaag aandacht voor hun zoektocht naar nieuwe brandweervrijwilligers. Dat doen ze door een markante plek in hun buurt aan te kleden met een brandweerpak dat wacht op een nieuwe eigenaar. Ook in Krabbendijke zoeken ze nieuwe mensen. Als alle puzzelstukjes goed vallen, dan hebben we personeel op de auto overdag. Maar het kan zomaar gebeuren dat we niet uit kunnen rukken omdat we mensen tekort hebben. Dat is zonde. Zo deden een aantal andere posten dat. Westdorpen, Middelburg, dit is Katzand, Hulst, Arnhemuiden, zoals van Gent. En dan toch nog maar even terug naar Krabbendijke, want deze brandweerman vindt het brandweervak prachtig. Hij omschrijft het als zijn tweede familie. Dat is echt een mooie beleving. Je gaat iets doen, je weet nooit wat je gaat doen, wanneer het gaat gebeuren.
Maar je gaat wel met een team, met al je collega's, ga je die klus klaar. En dan kan je terugkijken op een goede inzet. In Krabbedijken zoeken ze 3 nieuwe brandweermensen, met name voor overdag. Nieuwe mensen ontmoeten, visitekaartjes uitwisselen en en passant dan ook nog een oestertje weghappen. De provincie Zeeland organiseerde gisteren een netwerkbijeenkomst in het Huis van de Nederlandse Provincies in Brussel. Veel belangstellenden uit heel Europa prikten een vorkje mee. Zeeuwse politici waren gisteravond in Brussel om te netwerken. Ik heb een aantal mensen ontmoet, waaronder iemand van een kenniscentrum voor Europa. We hebben de Franse begraafplaats in Capelle, wat ook echt internationaal is. En ja, daar wil ik toch wat meer. Hè. Onder andere een memorial willen we gaan oprichten, 4045. En daar zijn we met elkaar aan het bespreken. Dus het gaat om energie, landbouw, visserij, klimaatverandering. Ja, dan is het ontzettend belangrijk om hier mensen te kennen, om de juiste duwtjes te geven. Maar waarom kwamen de niet-Zeeuwen naar de netwerkbijeenkomst? We want to really encourage Zeeland also to join our network and work together with us on the chemical sector and make it more strong and competitive globally. Dat het belangrijk is voor mijn werk om een netwerk te hebben en met nieuwe mensen te praten. En ook te verstaan wat in andere regio's gebeurt, wat er belangrijk is. Volgende week donderdag is er een Zeeuwse dag in Den Haag. Ook de buurlanden moeten helpen om de stikstofuitstoot in Zeeland naar beneden te krijgen. Dat schrijft de stichting Het Zeeuwse Landschap in een reactie op het stikstofrapport van Johan Remkes. Een flink deel van de stikstof die in Zeeland neerslaat komt uit België. Het Zeeuws Landschap denkt sowieso dat elke sector moet meehelpen met het verminderen van de stikstof om de natuur te redden. Dus zeker niet alleen de boeren. Nou ja, bij te vroeg als te laat, hè? En dus hangt er in Capelle al kerstversiering. Dat jij zo vroeg begint, dat heeft een reden. Ja, dat is zeker een reden. Ik ben geopereerd in Gent voor mijn armen. Ik zit met migraine en met mijn rug en schouderklachten en zulke dingen. Dus je moet het stapje voor stapje doen. Dus ik doe ja, deeltje voor deeltje. En wordt het dus nog veel meer. Maar hoe reageert de buurt daarop? Hartstikke leuk, want ja, van de week ook op. Stoppen ze even. Die man die wou doorrijden. Ja, daar zegt van, die vrouw zegt van, stop even, want even een fotootje maken of een filmpje. En daarom roept Frank iedereen dan ook op om langs te komen. Ja, voor die kerstversiering is het misschien nog een beetje vroeg, zou je kunnen zeggen. Maar voor een duik in het zwembad lijkt het eigenlijk al wel weer een beetje te laat. Hoewel, in Serooskerke denken ze daar heel anders over. Voor een verkoelende duik moet je deze winter in het buitenzwembad de Goudvijver zijn. Het zwembad is het eerste Zeeuwse bad dat open gaat in de winter. En dat is niet zonder reden. We hebben in die 2 weken in september al ruim 270 banenzwemmers mogen begroeten. En die komen werkelijk waar overal vandaan. Maar waarom willen mensen in de winter zwemmen? Actief zijn. Dan ga ik zelf voor de proef op de som nemen, want is dat water echt zo koud? Eens even voelen. Oeh. Ja, het is fris. Ik ga ook heel even het water meten. En de thermometer geeft 13,6 aan. Ja, het is koud aan de beentjes. Toch is het de bedoeling dat het zwembad een stuk warmer wordt als het open gaat in december. Het is een proef. We hebben geen idee wat de installatie aan kan. Dus we hopen het tussen de 18 en 20 graden te kunnen houden. Maar dat is ja, uitproberen. Gaat u ook mee banen zwemmen? Dat weet ik nog niet zeker. Als ik aan het werk ben, kan ik sowieso niet zwemmen. Maar ik ga er zeker een keer inspringen, ja. En medelijden over torenhoge stookkosten hoeven we gelukkig niet te hebben, want het zwembad heeft een warmtepomp. En na de werkzaamheden moet met een warmtedeken gezorgd worden dat het 's nachts niet te veel zal afkoelen. We begonnen met lokaal een mistbank. Verder was het een dag met opklaringen, maar ook met wolkenvelden. Het werd 16 graden. En vanaf morgen wordt het dan wisselvallig. En zijn er dus ook buien. Eigenlijk blijft dat tot en met het weekend het geval. Nou, ja, lekker dus. Maar goed, paraplu opzoeken, regenjas aan. Het is ook herfst tenslotte. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Voor het laatste nieuws kun je natuurlijk ook altijd nog terecht in onze app en op omroepzeeland.nl. Ik wens u voor nu nog een hele fijne woensdagavond. En graag tot morgen.